mensen! Welkom bij een nieuwe vreedvideo op het teamkanaal. En vandaag gaan we smikkelberen. En niet zomaar iets, nee, we hebben sushi. Jij vindt het altijd heel leuk, toch? Ik heb hier weer kapot veel zin in! Ja, kijk, bij Marit gaat het altijd goed. Blauwe kaas, ik ben er nu al klaar mee. Ik heb korianderspread! Ik ga weg. De bedoeling is, wij hebben een bak met allemaal briefjes. Wij grabbelen ingrediënten, die moeten wij in ons ding doen. En vervolgens kan het lekker zijn of vies zijn. En vandaag gaan we dus doen met sushi. Maar gaan we dan een megamaki maken? We gaan niet een megamaki, maar een minimaki. En dan kun je bijvoorbeeld hier een ingrediënt doen en hier. En dan heb je dadelijk allemaal, dan kun je proeven of het goed werkt of niet. Oh, maar dan kan ik dus een bewuste keuze maken van dit is lekker en dit is stom. Nee, we gaan alle ingrediënten die je hebt in sushi stukken. Dus als het goed is heb jij meer sushi dingen, of hoe noem je het? Wat is dit? Een nori vel. Een nori vel. Nori is zeewier in het Japans. Zullen we anders de hele video in het Japans praten? Ja, want onze Japansles ging super goed en hebben we 2 weken volgehouden. Oké, arigato gozaimashita. Konnichiwa. Verder komen we. Mama. Kom eens. Oh nee, dat is niet Italiaans. Oké, dat gaat mis. Okay. Snap je wat ik bedoel nou? Of ben je nog steeds zo? Ik snap het echt niet. Maar laten we gewoon beginnen. Stel je doet hier. Ja, nee, ja. Rijst, grabbel, erop doen, nog een keer grabbel, andere kant erop doen, rollen, snijden, proeven. Oké, prima, ja? Leuk, ja. We moeten eerst een rijst pakken. 1 ding moet je in ieder geval niet doen. En dat is wat jij de hele tijd hebt gedaan bij elke challenge, vals spelen. Als je dat nog een keer brugmania. Doet, dan loop ik weg. Ja? Brugmania. Er is 1 iemand op de wereld die hier onwijs vals speelt en dat ben jij. Je bent nu al aan het vals spelen. Ja, met... Nee, ik zag je spieken. Ik zag niks. Jij had koriander. Nee! Het is een beetje warm nog. Maar dat maakt niet uit. Dat is wel vaker. Dat is in principe niet heel erg de bedoeling. Oh, maar wie heeft het gemaakt? Grabbel maar. Ik pak deze. En daar staat iets lekkers op, denk ik. Pindakaas. Ja, dat is toch prima? Weet je waarom? Nee. Pinda is van een boom. Is van zo'n plantage. Is grond. Ik zie is tegenwoordig... Is rijst in de grond. Ik zie... Is rijst. Ik zie dus echt gewoon tegenwoordig al gewoon jouw gezicht vervormen als je dit doet. En ik hoor die heftige muziek gewoon. Ja. Pindakaas is satésaus is rijst. Dat is geen rijst. Wat je zegt klopt ook niet. Chocola. Is dit zo'n dag? Niet dat pindakaas... Maar ik denk dat pindakaas ook niet onder de lekkere ingrediënten valt. Ja, maar het is mout. Je snapt niet wat smaakcombinaties zijn. Hou jij van pindakaas? Nee, waarom ik vind pindakaas niet lekker. Maar waarom vind je satésaus dan wel lekker? Omdat het totaal anders smaakt. Nee. Ja, hou op. Jullie zijn hier zo raar op kantoor. Jullie vinden dat kaas en gesmolten kaas hetzelfde smaakt. Is niet. Zijn jullie het daarmee eens dat pindakaas hetzelfde smaakt als satésaus? Best wel wat van weg. Nou, ik snap wel. Volgens mij kan je ook satésaus maken. Mout, precies, van Mout moeten we niet naar luisteren. Ja. Niels, jij? Nee, het smaakt niet hetzelfde. Ja, Niels is 19 en die heeft nog nooit gekookt. Maar ik vind ook dat gesmolten kaas anders smaakt dan normale kaas. Maar oh, Mout heeft toch wel... Nee, Mout heeft toch wel heel veel kennis. Dit smaakt ook, want chocola is cacao met melk, ja. Melk is pap, is rijst, pap is rijst. Ik zat nergens. Dat gaat dus lekker zijn. Proef, ik bedoel, wat doe je? Waarom gooi je het weg? Omdat het hele smerige, goedkope chocolade is. Ik ben lekker. Ja, maar jij bent zelf ook goedkoop. Oh, dit is niet lekker. Wat heb je? Zuurkool. Hele pittige wasabi, wasabi met sambal, sriracha en tabasco. Wil je anders wat zuurkool? Nee. Nee. Nee, dat lust ik niet. Pas namelijk wel bij je... Dat lust ik niet. Laat me niet grap maken. Pas namelijk wel bij je karakter. Ga je weer zelf zo oh doen of moeten we meme doen? Oh! Die hele ding van deze challenge is dat je alles op 1 grote hoop flikkert. Nee! Misschien moeten we de sushi blender challenge doen. Het ding is, nu ga je nog steeds vet smerig, maar nu ga je echt ervaren of een maki, want kijk, dit is een maki, dit is een nigiri. En die makis, dat is leuk, want dan proef je dus of het met chocola lekker is, of misschien met extreme pittige wasabi. Dit is die van mij. Je hebt wel heel weinig pindakaas. Ja, het lukt me niet. Dan gebeurt er dit. Oké, nou is het tijd om de eerste te rollen, toch? Als jij dat wil, dan doen we dat. Ja, dat wil ik! We hebben nog steeds te weinig rijst. Dan worden het dikke makis. Dan worden het futomaki. Maar dit is geen grote, hoor. Ik weet wat groot is. Ja, dat weet ik. Dit is toch geen maki meer? Dat moet ik zo, hè? Ja, dit is geen maki meer. Jawel, man. Ik heb een echte maki. Hier, dit is helemaal niet zo dik, hoor. Nee. Keihard overdrijven, meneertje Hagens. Nou, die leggen we even weg. Oh, we gaan pas straks proeven. We gaan ze uiteindelijk toch gewoon proeven. Dat is hoe al deze video's werken. Dat moet je echt niet doen. Hier kunnen we editors alles mee doen wat ze maar willen. In hun hele leven.
Vers houtfolie. Dit is toch zo naar? Ja, maar daar heb je dus een telcelproduct van. En dat hebben wij getest. Yep, het werkt. Die en werkt wel. Die werkt, dat is serieus. Ja, waarom hebben we die niet meer? Ja, dat is volgens mij het enige telcelproduct dat ooit gewerkt heeft. Hoezo? Oh, wat was dat mooi. Weet je nog dat we gingen schilderen? Dat werkte ook supergoed. Nice! Yeah! Wow! Oh, dat is echt een succes! Oh ja, dat werkt ook goed, ja. Of toen we die baksteen tegen de muur aan gingen plakken. Volgens mij is het goed. Tijd voor de volgende. Jij mag grabbelen, Marit. Grabbelen, grabbelen, grabbelen. Ik grabbel, want met jou duurt het echt een eeuwigheid. Oké, okay, yes. Wat heb ik? Ik heb wafel. Oh, lekker! Wafel. Wafel op een sushi. Je hebt vandaag geen geluk. Ja, maar nee. Ik vind wafel ook niet heel erg. Maar bij sushi heb ik bij heel veel dingen dat ik denk, ja, het zal best kunnen. Wafel is graan. Is graansoort. Is rijst. Stop daarmee. Nee, je hebt schimmelkaas. Nee. Ja, je moet schimmelkaas. Ja, je moet schimmelkaas. Nee, doe ik niet. Ja, doe je wel. Ik doe het niet meer. Ik doe het niet meer mee. Jawel. Surimi steaks. Dat hoort op sushi. Vind ik overigens niet het lekkerste op een sushi. Dus, kaas. Oh, is ik kan weer rollen. Schimmel. Avocado. Dit is lekker. Weet je waarom? Nee, Marit, echt niet. Niet waarom. Nu moeten we er nog samen eentje maken. Waarom samen? Nou, omdat we niet genoeg spul hebben. Ja, maar dat is het hele concept van deze video. Dat... Ja, maar jij pakt dan de ene helft en ik de andere helft flapdrol. Oh, nou snap ik het wel. Nu al? Ik heb het rijst erop gedaan. Het rijst? Ik zei de rijst. Ik heb het rijst erop gedaan. Pak maar, welke wil je? Niet spieken, dat is het wafel in haar. Waar zit wafel in haar? Ja, op heel veel plekken. Echt niet. Ja. Zeewier! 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 Oh, lekker! Vegaloempidel. Nee, dat wilde ik! Nee. Hagens. In een loempidel, dat is gemaakt van soja. Soja is Japans, is sushi. Dus sowieso. En weet je wat nog lekkerder is? Sojasaus erbij. Oh, we hebben ook nog sausen trouwens die we moeten... Hoe noem je dat? Grabbelen. Oh ja. Sojasaus! Jij hebt gekeken. Ik dacht dat je aan het kijken was. Zeg eens A. Wat heb je? Niks. Ik heb sojasaus. Pesto. Hebben we een mes? We hebben wel stokjes. We hadden geen stokjes, dus dit zijn rietjes. Oh, laat me dat filmen, neef. Zo. Kijk nou, hier krijg je toch gewoon zin in. Yo! Alleen, waarom laat hij zo los? Ja. Ah, wacht. Ik moet het gewoon nat maken. Dat is trouwens ook zo. Je moet dat altijd een beetje nat maken. Dat zijn we helemaal vergeten. Oh ja. Ah, kijk. We hebben gewoon nog een mes. Maar het was gewoon te lui om dat te pakken. Pesten op de werkvloer. Mag niet. Alleen bij Haags Media. Dus kijk op haagsmedia.nl als jij wilt solliciteren. Zie mijn huid lachen. Dat is toch nog in ieder geval mooi rond. Kijk. Ja, dat komt omdat Maud geen water erbij heeft gezet. Kijk. Dit is die met zeewier. Ziet er niet verkeerd uit. Wat heb jij nu? Avocado. Oh, die ziet er serieus echt goed uit. Ik vind deze leuk, deze aflevering. Ja? Ja. Je hebt er veel plezier in. Ja, merk maar het. Ik hou gewoon van sushi. Voelt het ook uniek? Pindakaas. Jij voelt uniek voor mij. Echt? Natuurlijk niet! Jawel. Ik vind het niet zo leuk dat ik bij alles dus pesto moet proeven. Dat vind ik echt nee, niet. Nee, maar ik zal je sparen. Je mag ook met mijn sojasaus proeven. Wat is dit? Chocola. Oh, dit is chocola gemengd met wasabi. Ik heb er nog wasabi met Nee, wat staat er allemaal bij? Wasabi, sriracha. En nog chocola. En jij hebt nog welke erbij? Vega loempidel, avocado, schimmelkaas, zuurkool en peanut butter jelly. Goed, waar gaan we mee beginnen? Jij begint met de loempidel? Ja, dat is lekker. Maar ik vind dit niet chill. Ik vind het echt niet chill. Ik begin met wafel. Best lekker. Dit ook, maar niet met dit. Ik vind het zelfs best lekker. Ik moet wel zeggen dat de rijst niet echt op smaak is. Dat is normaal altijd heel lekker. Weet je wel, er zit al zo'n sushi-azijn, zeg maar, overheen. Ik snap niet, waar is het misgegaan? Maud, heb je er sushi-azijn overheen gedaan? Nee, ik zag op de gebruikswijze net op moest toen ik het had gekocht. Suiker wordt erin. Heb je er suiker in gedaan? Nee, niks. Nee. Ik maak het nooit zelfs, ik lust niet in sushi. Maar ik kan wel echt goed koken. Bij alles zegt ze, ik maak dit nooit, maar ik kan wel echt goed koken. Ja, wat McDonald's of wat? Nee, vraag aan Rens, ik kook wel vaak voor Rens. Rens is ook de laatste tijd wel vaker ziek. Ja, inderdaad. Ik moet zeggen, met wafel is best oké. Okay. Deze was ook heel lekker. Ja, wil je die met sojasaus? Ja, mag dat ook. Ja, als ik er eentje van jou mag. Ja, pak maar. Vega loempidel. Alleen gewoon super jammer dat die rijst gewoon geen smaak heeft. Hè? Nee, je kookt op niks. Ik ga het even op de lucht. De extreem pittige
Met sambal, sriracha en wasabi. Ah! Ah! Wat? Een f***ing putten! Echt? Melk! Melk! Schimmelkaas! Nee, nee! Ik leef nog omhoog. Gadverdamme. Oh, die schimmelkaas. Met pesto. Ik vind het niet meer leuk. Nou, met surimi is dat... Is dit schimmelkaas? Mm-hmm. Nou, het scheelt dat die ruit geen smaak heeft. Want ik hou al van schimmelkaas. Ja, ja, ja. Nu eet je eigenlijk gewoon schimmelkaas. Ja. Yeah. Oh, dat is mout met melk die overdaad is. Nu mag nog. Heb je deze zelf gemaakt? Zelf gemaakt? Dat is melk in het pak. Mout heeft er wel aangeraakt, hè? Mm-hmm. Nee, nee, moet ik niet doen. Chocola is heel raar. Ik ga voor de pindakaas. Je mag hem van mij met soja doen als je dat fijner vindt. Echt? Ja. Dude, wat ben je een lieve bui? Nee, wie weet doen we dit nooit meer, weet je? Dus dit is heel raar. Dit is niet voor dit is niet voor dit platform. Het is romantisch. Iedereen wordt heel ongemakkelijk. What the f? Waarom? Schimmelkaas. Pindakaas, doe je ding. Je mag hem met sojasaus. Poing, poing, poing. Yeah. Dit is heel lekker. Echt? Ja, want het is gewoon pindakaas met rijst die smakeloos is. Ik ga zeewier doen, dat is mijn laatste. Nou, is lekker. Ik doe hem lekker niet in de pesto. Dit is niet lekker. Welke heb jij nog? Ik heb nog de zuurkool geproefd. Ik vond dat niet te vreten. Nee, dat kan ik me heel erg goed voorstellen. En nu heb ik nog avocado. Nou, die moet je wel met pesto doen dan. Jij verpesto het weer. Zei nou, jij verpesto het weer? Ja. Pesto. Pesto overheerst. Avocado smaakt ook echt nergens aan. Nee joh, nee joh. Maar we hebben wel heel erg genoten. En ik hoop jullie ook. Ik vond het fantastisch. Shit. Ik vond het fantastisch. Marit ook, zoals je ziet. Ze vond het ook superleuk. En ik vond dit echt een leuke eetchallenge. We hebben echt genoten van de afgelopen eetchallenges.